Yo iedereen, welkom beste vrienden, vriendinnen. En laat ons onze goede buitenaardse vriendjes, de aliens, niet vergeten. Vandaag een video dat eigenlijk ook niet gepland was. Er zijn gewoon mensen naar mij gekomen en we hebben gevraagd hoe dat komt. En eigenlijk ga ik daar een klein beetje uitleg over geven en zo. Dus eigenlijk, de titel van de video is... Waarom ik niet meer te zien ben op het Old School RuneScape Highlight scherm, video, gedoe, toestanden. En dan ga ik nu eigenlijk een beetje uitleggen. Like als, het begon eigenlijk een jaar terug eigenlijk. Ik had een video, The Theater of Blood. Mensen die RuneScape spelen weten wat dat is. Ik had die gecomplete en ik had geen ene item dubbel gekregen. Dus ik had heel mijn collection log gecompleet. Maar ik had geen één item dubbel gekregen of dit of dat. Dus dat is vrij rare, om eerlijk te zijn. Dat gebeurt niet veel, je ziet dat niet veel en dit en dat. Dus ik had dat opgestuurd naar het RuneScape Highlight Channel. Ik ga de naam niet van dat channel zeggen, want ik ga niemand shamen. Net zoals in mijn vorige video. Het is helemaal de bedoeling niet om iemand te gaan shamen. Dus voor de rest, ik stuurde hem dat dus op en hij was van ja, maar ik weet niet of dat ik het ga gebruiken en ik dit en dat. Ik zeg van ja, het is toch uniek, dus het is toch iets voor uw channel, het heeft te maken met RuneScape, dus ik bedoel, kom maar. Ja, ik ga nog zien. Niks meer van gehoord en alles, dit en dat. Oké, allemaal geen probleem. Dan daarna krijg ik nog... dus ik ga gewoon voort en dit en dat. Ik krijg nog wat drops, er zijn clips genoeg, geloof het of niet. Er zijn van mij clips genoeg dat ik domme shit uithaal en toestanden en zo. Dus dat is allemaal het probleem niet. Dus ik stuur hem een clip door en ik zie dat hij die clip heeft gezien. Ik stuur hem die clip nog eens door. Weer gezien, niks aan het handje, hij antwoordt niet. Dan heb ik hem die clip nog 2 keer doorgestuurd, dus ik heb hem in totaal 4 keer doorgestuurd. Dus ik had zoiets van, oké, je antwoordt niet meer op mij, dus het is genoeg geweest. Ik ga u geen clips meer sturen en dit of dat, want het is blijkbaar toch gewoon niet belangrijk genoeg. Terwijl dat bepaalde mensen, ik ga weer geen namen zeggen, want ik ga die mensen niet shamen. Maar er zijn bijvoorbeeld streamers dat een nickname in RuneScape zien. En die RuneScape nickname is Shitty Poepoe. En die streamer zegt dan Shitty Poepoe. En dat is een clip op zijn channel. Vraag mij niet waarom dat zoiets een highlight clip is. Vraag mij niet hoe dat het komt. Of dit of dat. Dat dat wel op zijn channel staat. En dingen dat ik dan maak bijvoorbeeld niet. Je zult allemaal wel weten welke channel het is, denk ik. Als je een beetje RuneScape bijhoudt en zo. Dus maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb niks mis met die mensen. Ik heb zoiets van, kijk, weet je, ik heb mijn clips vroeger wel allemaal aangepakt. Ook al is het in het Nederlands en dit of dat. Gepakt zelf clips aan, dat gelijk Spaans en Koreaans en dit en dat zijn. Dus het ligt al niet aan de taal. Dus ik denk dat het gewoon aan mij ligt. Misschien ben ik niet grappig genoeg. Misschien, weet je, ik ben ook de streamer. Ik zit gemiddeld rond de 10 à 30 kijkers. Elke stream. En er zijn dan bijvoorbeeld streamers dat bijvoorbeeld 3000 kijkers hebben, weet wel. Ik bedoel, het heeft daar allemaal mee te maken, denk ik. Het heeft te maken met... de DN is veel bekender. Dus als die iets belachelijk doet of iets wat totaal niet echt in clip hoort te zijn, gaan we dat wel featuren. En iemand dat een kleine streamer is, dat niet echt bekend is en dit en dat. En ook al doet hij iets grappig of dit of dat, het komt daar niet op. Nu, het is zijn channel. Doet ermee wat hij wilt. Ik ga daar ook niet verder over bitchen eigenlijk. Maar ik vind dat hij een beetje hypocriet is. Like als hij heeft altijd gezegd in het begin van... Ja, weet je, al het geld dat ik maak met YouTube en dit of dat... ga ik doneren aan de streamers. Dat heeft die man letterlijk gezegd. Dat is een video geweest. Dat is een video van 10 minuten geweest en dit en dat. Dus dat is gewoon de waarheid. Dat is niet gelogen. Dat is gewoon hoe dat het is. Ik heb hem 2 keer zoiets zien doen. Waar dat hij geld gaf aan streamers. Het waren natuurlijk weer al de bekendste streamers. Want ja, zo werkt het. En hij clipt dat dan ook zelf. Om in zijn video's te laten zien. Van kijk hoe een goede gast ik ben en dit en dat. En
Ja, ik doe dat daarom. Hij heeft dat 2 keer gedaan. Bij mijn weten. Dus, maar ik heb zoiets van. Dude, je verdient veel meer met YouTube. Hè. Het is belachelijk hoeveel views en subscribers en dit en dat dat hij heeft en al. Dus, maar weet je, zeg daar dan niet zo hypocriet over. Zeg dan gewoon van: kijk, weet je, ik zal af en toe wel een keer eens iets doneren terug aan de community en dit en dat. Maar het meeste deel is ook gewoon van mij. Like als, je gaat mij niet zeggen dat je elke dag stipt op rond hetzelfde uur constant een video wilt updaten, uploaden en dit en dat. Ik bedoel, een basic video van 10 minuten maken van RuneScape. Of van gewoon alles duurt ongeveer 3 à 4 uur om te editen. Dat is gewoon zo. Je bent er belachelijk lang mee bezig. En dat is vrij belachelijk om eerlijk te zijn dat je er zo lang mee bezig bent. Maar weet je, ga mij niet zeggen dat je dat allemaal doet. Gewoon elke dag om gewoon je geld aan de community terug te geven dat je verdient met YouTube. Dat is dikke bullshit. Ook gewoon, waarom zou dat anders lekker als. Die advertised websites, die advertised spullen, die advertised andere games in zijn titel. Die heeft ook een Patreon gemaakt en dit en dat. Dus ik bedoel maar gewoon, die man is veel meer bezig met geld voor zijn eigen dan dat hij eigenlijk wilt laten blijken. Maar weet je, goed hè, ik bedoel, pff, wie ben ik om te zeggen van dat mag niet. Je doet wat je wilt natuurlijk. Maar zijt daar dan niet zo hypocriet over. En zeg dan gewoon van: kijk, weet ik zal wel wat terug doen naar de community toe. Maar het merendeel zal wel gewoon voor mij blijven en dit en dat. Maar dat is mijn mening. Ik bedoel, je kiest natuurlijk wat je zelf doet en alles. Persoonlijk, ik heb geen persoonlijke veten met die man. Maar ik heb zoiets van: kijk, weet je man, ik heb je een paar keer gestuurd. Mensen hebben clips van mij opgestuurd naar u en je gebruikt ze allemaal gewoon niet, je weigert ze te gebruiken of ja, weet je, er zal wel iets zijn waarom dat je ze niet gebruikt. Ik bedoel, ja, weet ik veel man. Ik bedoel, als ik een drop krijg ergens, een item pak en ik clip dat en ik stuur dat door naar u en je gebruikt het niet en er is iemand anders dat gewoon krak hetzelfde doet, ook een drop krijgt en dat gebruikt hij dan wel. Ja, weet je, aan wie leg het dan gewoon? Ik weet het ook niet meer om een duurtje. Maar goed, het is gewoon zo. Ik wil gewoon uitleggen waarom dat je mij niet meer op RuneScape Highlight video's zult zien, eigenlijk. Dat is dus eigenlijk de reden. Like, ik persoonlijk ga geen clips meer van mij opsturen. I'm done. Ik heb zoiets van, weet je, ik heb een clip speciaal voor u gemaakt, die gebruikte niet. Ik heb dan een andere clip in totaal 4 keer naar u gestuurd. Je bekijkt het, maar je antwoordt niet, je gebruikt hem niet. Weet je, hou het een beetje in balans. En ja, kijk, het is gewoon zo. Ik heb niks tegen die man. Ik wou het gewoon uitleggen, nogmaals. Dat was het eigenlijk. Dus ja. Sorry voor mijn 10 minuten gezaag video weer. Maar ik wou het uitleggen omdat er mensen naar gevraagd hadden en dit en dat en zo. Alweer ga ik de reacties op deze video uitzetten. Want ik heb zoiets van. Weet je, iedereen zal zijn mening wel hebben. En ja, misschien zijn uw clips niet goed genoeg. Of ja, misschien dit. Of ja, misschien dat. Weet, het kan allemaal wel goed zijn. Maar daar gaat het niet om. Het ging mij gewoon om. Mensen vroegen mij: waarom kom je niet meer op het Highlight Video Channel? En ik heb deze video gemaakt om uit te leggen waarom ik niet meer op het Highlight Video Channel kom. Dus voor mij is nu gewoon het. Ja, I'm done. Weet wel, ik heb het uitgelegd. En ja, ik hoop gewoon dat je het een beetje verstaat. Ik hoop ook dat ik niemand heb zwart gemaakt. Ik heb geen namen genoemd en dit en dat. Dus ja, op daar denk ik dat het gewoon goed is. Voor de rest heb ik eigenlijk niks meer te zeggen. Ik zou zeggen, geniet nog allemaal van jullie woensdag is het vandaag, denk ik. Ja, het is woensdag. Geniet allemaal nog van jullie woensdag. En ik zie jullie graag in mijn stream. Of gewoon in de volgende video dat ik maak. Yo, salutjes!